ben de toekomst. Dus ik doe hard mijn best, pak wat me toekomt. Niks glipt die weg, hier zijn we focus. Halen goede cijfers, zo klimmen we naar boven. Bloed, zweet. Heel goed, mijn naam is Jeroen Mertens. Ik werk boven in de gemeente Delfshaven. Hallo, ik ben Younes. Ik zit op de Valentijnschool. En ik ga iemand interviewen van Sport Activity Delfshaven. Ik ben Marielle Meijboom en ik ben van Sport & Activity City, de coördinator voor het activiteitengedeelte. En wat doet u? Ik coördineer het activity gedeelte van Sport & Activity. We zijn 1,5 jaar geleden gestart ooit met een proef. Dat heet Kind Vrienden Wijken, om alle maanden zitten te besteden. Waar we ook een proef hebben gedaan met Sport & Activity City. En dat is zo geslaagd dat we dat hebben gezet en dat deel te meten. Even in het bijzonder. Dank Michael van Sport en Recreatie. Als je even wil gaan staan, Michael, Racy. En ik wil gaan. En ja, zo'n man kan natuurlijk niet zonder hun vrouw. En dat is Marielle van Dis. Christen. Want het is natuurlijk allemaal wel leuk en aardig. Maar dat zijn dan toch de mensen die even moeten zorgen dat al die activiteiten bekend zijn bij de kinderen. Dat er zo'n prachtig boekje is. En vandaag vieren wij. Van mijn toekomst, niks glipt die weg. Hier zijn we focus, halen goede cijfers. Zo klimmen we naar boven. Bloed, zweet en tranen, hebben alles voor over. Ik ben Michael van Sport en Recreatie. Wat is Sport en Recreatie? Sport en Recreatie stimuleert kinderen om te gaan sporten. Ja, oké. Vindt u dat leuk om dat werk te doen? Ik vind het heel erg leuk om dat werk te doen. En waarom? Ik zal het uitleggen. Ik hou van sport. Ik vind het heel leuk om sport te zien, te kijken op tv, maar ook zelf te doen. En ik vind het nog leuker om kinderen te zien sporten, die het dan ook heel erg leuk vinden. Is het gebeurd? Ja, daadwerkelijk. Beste mensen, het open aan Sport & Activity is ondertekend. Yeah. Binnen Sport & Activity heb je heel veel sportactiviteiten en heel veel cultuur- en groene activiteiten. En hoe ik het mag coördineren, dat betekent dat ik dus contact heb met alle organisaties die de activiteiten uitvoeren. En dan ga ik zorgen dat het programma in orde komt en dat ik jullie inschrijvingen doe en dat jullie op de hoogte worden gebracht. En dat ik weet welke dag en welke tijd en waar en wie dat gaat doen. Dat is coördineren. Ik vind het heel erg leuk dat er heel veel activiteiten voor alle kinderen van Delfshaven zijn. Zowel op sportgebied als op cultuurgebied als groengebied. En dat alle kinderen van Delfshaven daarmee te maken kunnen krijgen. Wat voor sporten geef je allemaal? Ik zal een aantal sporten opnoemen van Sport & Activity City. Vandaag hebben we al gezien voetbal, maar we hebben ook streetdance en zumba, honkbal, basketbal, tafeltennis, heel erg veel eigenlijk, volleybal. Vindt u het leuk om dit te doen met uw man Michael? Dat is niet mijn man, dat grapje werd net al even gemaakt. Hè? Nee, ook niet. Wij zijn collega's, dus wij mogen het samen coördineren en dat is hartstikke leuk. Wat doet u zelf? Ik doe zelf in mijn vrije tijd voetballen, op het veld en in de zaal. En 2 keer per week naar de sportschool. Een beetje fitnessen. Oké. Vindt u met Marianne leuk collega's te zijn? Ja, tuurlijk. Hartstikke leuk. Plan voor 2012? Ja, in 2012 gaan we natuurlijk op dezelfde voet verder als we dit jaar hebben gedaan bij Sport & Activity City. Dus alle sporten, alle activiteiten die heel erg goed zijn gegaan, daar gaan we natuurlijk mee door. En we gaan kijken of we een paar nieuwe sporten kunnen organiseren voor jullie. Zoals bijvoorbeeld klimmen en wielrennen. Oké. Dank u wel voor het interview. Hartstikke bedankt. Oh!